naam is Levi Smit. Ik ben 31 jaar op dit moment en mede-eigenaar van Brasserie Mijn Streek in het Heerlense Glaspaleis op de 5e etage. Het kwam eigenlijk doordat de gemeente Heerlen op zoek was naar een nieuwe exploitant van die ruimte, van die plek. Er zat al sinds enige tijd horeca gevestigd bovenin het Glaspaleis. En we zijn daar wezen kijken om te zien van goh, wat is het voor een plek, wat voor potentie heeft het. Een beetje cynisch in de zin van dat men tegen ons al zei, jongens, begin er niet aan. De gemeente zei dat? Nou nee, de mensen om ons heen, omdat het een moeilijke plek was en in de volksmond al niet heel positief te boek stond. Maar op het moment dat je daar naar boven komt en je de liftdeur gaat open, word je gelijk wel verliefd op die plek. Ja. En dat was voor ons ook het geval. En eigenlijk heb ik gelijk gezegd van nou, dit is iets wat we moeten gaan doen. Uiteindelijk is dat gewoon als horeca-ondernemer dat je ziet dat je zaak vol zit. Ja. Dat is gewoon het gaafste. Natuurlijk zijn de tevreden gasten en de vaak terugkerende gasten die we veel terugzien, geven je een enorm vertrouwen. Een bevestiging dat je het goed doet. Maar om gewoon te zien dat het woensdagavond helemaal vol zit en dat er eigenlijk niemand meer in de zaak bij kan op dat moment, ja, dat is wel een enorme kick die je krijgt. Dat geeft je die kippenvel toch? Ja, absoluut, zeker. Wat was dat moment dat je zegt, nou we gaan die stap zetten om de zaak te starten? Hoeveel jaar geleden is het nu? Het is nu 3,5 jaar geleden dat we dat besluit genomen hebben, ja. Oké, was dat je moeilijkste beslissing tot op dit moment of heb je in de loop der tijd nog moeilijkere beslissingen? Ik denk dat die beslissing was misschien niet de moeilijkste, maar wel de meest belangrijke beslissing. Je neemt in de dagelijkse operatie, in het dagelijkse runnen van je zaak regelmatig beslissingen waar je toch over na moet denken. Daarom ben ik blij dat ik mede-eigenaar ben voor de helft en een compagnon heb die ook meedenkt in die beslissingen en waar je met elkaar mee kunt sparren. Dan vullen we elkaar absoluut supergoed aan. En de belangrijkste beslissing voor ons moet nu nog komen, omdat we heel graag naar een tweede project willen gaan. Okay. Die projecten dienen zich aan. Ja. Alleen de vraag is welk project is het juiste project om in te stappen en om mee verder te gaan. Ik denk dat dat voor ons op dit ogenblik de moeilijkste beslissing gaat zijn die we de komende tijd gaan nemen. Kijk, voor de gemeente, in ons geval was het heel positief omdat we natuurlijk nauw samenwerken met de gemeente. Ja. De gemeente is onze huurbaas. Ja. Dus dat gevoel heb ik absoluut niet gehad. En ook ten aanzien van leveranciers had ik uit mijn netwerk van mijn vorige werkzaamheden al een groot netwerk opgebouwd en ook een goed vertrouwen met leveranciers. Ja. En dat hebben we kunnen voortzetten. Gelukkig tot op heden nog altijd heel positief. Is dat dan misschien net een voordeel, jonge ondernemer, dat ze die passie zien, die bevloging? Ik denk absoluut dat je dat als voordeel kunt zien, zeker. Okay. Ja. Ja, Tim was medestudent op de hotelschool hier in Maastricht. Ja. Daar kennen we elkaar ook heel goed van. We woonden samen op de campus. Je leert elkaar juist heel goed kennen, ook in negatieve zin. In de zin dat je elkaar vooral in privésituaties goed leert inschatten. En dat is iets waar we nu nog heel veel profijt van hebben. We lopen de deur niet bij elkaar plat. Nee. We zien elkaar meer dan genoeg op de zaak. Ja. Maar je vertrouwt elkaar wel blindelings en dat is wel essentieel. Ja. Is dat net niet lastig om dan soms op elkaar kritisch te zijn terwijl je eigenlijk de vriendschap al teruggaat vanuit de hotelschool? Nee, absoluut niet. Zeker niet. Nee. Zeker niet. Hobby's zijn er weinig. Mijn gezin, vrouw en mijn kinderen zijn wel heel belangrijk daarin. Ik laat me niet afremmen in mijn werkzaamheden door het gezin, maar we moeten natuurlijk wel rekening met elkaar houden. En soms betekent dat je juist iets extra gas terugneemt op de zaak, op momenten dat dat kan. Maar op momenten dat dat niet kan, dan weet mijn gezin ook en mijn vrouw ook dat het even niet gaat. En dat ze eigenlijk pas op de plaats moet maken. Dat is niet altijd even leuk. Ik bedoel, er zijn genoeg situaties waarin je daar met elkaar discussies over hebt. Maar we weten wel dat hetgene is waar we voor gekozen hebben. Ja. En men zegt wel vaker, ja, balans. Je moet op zoek naar balans. Ik geloof er niet in dat je die balans ooit zult vinden. Nee. Ik denk dat het gaat om een stukje respect en vertrouwen naar elkaar toe. Dat op het moment dat het kan om gas terug te nemen, dat je dat ook doet. En dat is ook wat voordeel van zelfstandig ondernemer zijn. Op het moment dat ik zie dat mijn rooster goed staat en dat ik tijd heb om een weekje naar zee te gaan, dan doen we dat. Ja. En moet dat ook kunnen. Ja. Maar in december kan dat bijvoorbeeld niet.
je wordt geleefd op dit moment. In de zin dat, Het is een achtbaan eigenlijk. Ja, je maakt lange uren, lange dagen. De telefoon staat niet stil, de e-mail blijft gaan. Mist er iets op dit moment? Nee. Ik zou iets meer rust voor mezelf willen krijgen. Dat ik voor mezelf ook wel het gevoel kan hebben dat ik rust kan nemen. Ja. En dat wil zeggen gewoon eens een keer verstand op nul. En de telefoon ook uit en de e-mail uit. Dat zit er nu nog niet in en dat is wel iets wat ik in de toekomst graag zou willen. Ja. Wat voor ons daarin heel belangrijk is dat we vanaf moment 1, als we met iemand in gesprek zijn, in een eerste kennismakingsgesprek heel duidelijk aangeven welke kernwaarden voor ons belangrijk zijn in onze gastvrijheid voor de dienstverlening. En dat mensen dat begrijpen en dat we ook het commitment vragen van onze mensen. En we maken ook geen onderscheid tussen een student die 1 dag in de week werkt of 2 of 3. Iedereen is vast onderdeel en een waarde in het team. Daarom ben ik super trots dat we veel mensen bij ons hebben werken die vanaf dag 1 ook bij ons werken, dus meer dan 2,5, 3 jaar. En op het moment dat een student die commitment niet kan geven, ja, dan is er geen plek in het team. Nee. Als ik zie dat iemand puur alleen in de SEC komt om zijn centjes te verdienen en geen extra toevoeging kan brengen in het team en in de service, ja, dan werkt het niet en dan houdt het er al redelijk snel op voor iemand. Ja. Wat voor mij persoonlijk wel ook een belangrijke doelstelling is om ook ervoor te zorgen dat niet alleen het bedrijf floreert, goed loopt en dat we die uitbreidingen doen, maar dat je uiteindelijk ook als zelfstandig ondernemer voor jezelf goed kunt zorgen. Voor je gezin en voor je kinderen. Want ik merk dat dat iets is ja, waar je niet goed over nadenkt. En vooral omdat je nog iets jonger bent, dat je denkt van ja, dat komt wel. Ja, en wat gebeurt er als ik ziek word? Of wat gebeurt er straks over 30 jaar met mijn inkomen? Dat lijkt me een beetje een UWV-spot, maar dat is wel iets waar, vooral omdat denk ik door de jeugdigheid, dat je daar nog niet mee bezig bent en dat je vooral als ondernemer zijnde daar in Nederland geen hele goede voorzieningen voor hebt. Althans, die moet je zelf treffen. Dat iets is wat wel essentieel is om de komende 10 jaar te gaan regelen.